Ja, vandaag mocht ik weer gaan met het ganze Glaaltheimer als je vloeg en zeeën. Vijfmaal hadden we 3 maal hintereinander, also de derde maal onze bestemming en onze beroeping, daar waar we zijn en hoe ver we leven. En ik mocht vandaag even gaan naar hauptsächlich dat woord zeeën beschrijven, wat is zeeën. En dat aan een Rome dat am besten zich leeft, dat wo zeeën werkelijk is. En mocht God ons door helpen dat te verstaan en moeten hebben door bijna te leven en dat allemaal wat te zetten. We hadden bloos aan je danken vloeg, hadden we je reed dat is niet God je harsje, dat beziet van God is je boot te leven. Dat is vloeg, het is niet aanbediend ons onbrellen, maar vele chances tot eruit. Wanneer we aan zeeën leven, dan kunnen we niet goed omgaan. En de zeeën heeft maar ja dit beeld. Waar we gemeenschap hebben, waar we miteinander zijn. En ons ondereinander stootjen, ons ondereinander zeeën. En dan moet ik in je danken nog gaan. Hoe kunnen we den zeeën werkelijk leven? Dat miteinander, een dem anderen zeeën, den zeeën den God ons heeft. En dan moet ik den zeeën nog gaan en ook het woord bund, pacto. Ik weet niet hoe dat in Engels is, vielleicht fehlt dat door te zaten. Ja, een bund. God maakt een bund, wanneer je een eigen bund denkt, man verspreidt zich dat leven lang trouw te zijn, top te zijn. En die twee weer die hier het top. Zeeën en bund, dat pacto, bendición y pacto. En ik mocht de zeeën eenmaal erwähnen, wat nog mij eenmaal. Zeeën is eindelijk uitresten ten wassen. Maar God zeent, en komt eindelijk met dat we alles schreeuwen, alle gereedschap, alle kracht. En dan kan ik zeggen, fähig maken, ten erfolg hebben. Dat betrachtigt zijn, ten dat leven uitleven, zoals God dat gepland heeft. Vrij maken, ten leven. Vrij maken, ten werkelijk en God leven. God beroopt mensen om die te zijn. En ik mag dat een beetje nog doen. Dus Adam en Eva, mocht hij. Hij heeft hij niet zo geroopt, hij mocht hij. En reed hij. En dan wordt het een leventje zeil. Ja. Hij bloosde dan ook zijn leven aan, zijn odem. En dan wordt het een leventje. Dan heeft je, Eva mocht hij dan van dat wat hij al in Adam gemaakt had. Maar hij mocht hij en zeende. Dan wie laat dat dan Noah ten Beispiel, Noah zinvloed. En roopt hij, reed hij hem en zeende hem. En wanneer we dan weer gaan naar Abraham, der roopt mensen en dan zegt hij wat die zijn. Maar om dat beeld te houden, is het zeer wichtig dat we van God zijn, dan kijkt hij allemaal om één. En ons voor ons Christen vandaag, zo den zijn den hij heeft, moeten we allemaal naar dem één kijken hoe hij ons aanvieren wil. Namelijk, hij wil komen, ons holen, daar nemen, maar dat is allemaal top verbonden dat we kracht hebben, gans uithullen wat te laten. Gans am zeeën leven, oder met een vallen zeeën komen. Dat is God zijn plan. Wat we zeggen, mocht dat nogmaals erwähnen, mir fällt dat allemaal op, niet het is wichtig dat we het zijn Noah, als de Noah zinvloed, als alle strof voorbij was, hij was daar kan appieerd zijn, dan biedt God een altaar en bidt hem aan. En wie vinden dan dat God zich plus zeer verrettet heeft? Dat is een wohlgeruch, dat reikt zich schijn. Dan deze hieren aan. Ik versta daarin dat het een aanbidding. Hoe je met Noah zit, hij is geraad en is zeer dankbaar. En hij looft me, hij buurt wat. En zegt hier uit die opfer en ik wil die danken dat hij die zin zijn die kent. En dat wij voor God zijn werkelijk schijnen. De mens bidt me aan. De mens heeft verstaan hoe ver hij leeft. En dat ik aan je raad had, dat ik aan dergevierd had en dat hij van mij leven wil. En dat is opvallend wat God aan deed. Er staat, en 1 Mose 8 staat er, en de Heer zei te zien wat. God vangt aan te zichzelf te reden, wo Noah am aanbidden deed, am opfer deed. En dat is zeer interessant, want wie moet je dat God am zien wat beweegt is, voor dat wat du deed, voor dat wat ik doe. Wens het is topje komen. We leven aan dat wat hij zegt, voor dit hij die gemaakt. Voor dit hij die bewoord, voor dit hij die raad. Dat hij mij aanbidt. En dat naar mij komt. Ik schreef de ere. En daarvoor is de mens gemaakt. De Heer zei aan zijn hart.
En je kan een beetje net lezen, want je wel dat je wat het schwindt daar kunnen, wens je het eenmaal hadden. 1 Mose 8 van 21. 1 Mose 8, 21, daar een paar vers, en dan gaan we even naar 1 Mose 9. En während je ziet, je mocht teruggaan naar deze beelden. Vielleicht weer dit verre invloed, die ort van leven in je mensen. Want we ook weten dat het nog de verbinding weer met Jesta en weet niet wat alles, vielleicht demonen, dat wordt je niet alles beschreven wat dat is, zoals als kattenzonen. Weer het helpt met de vreugde van deze mensen. En of 3 riezen, weer een grote zin, dat godloosheid. En dan komt de straf. En dan passiert dit met God en de mens. Hoop, gemeenschap, verenigd God, vrede, dankbaarheid. En hier vinden we dan, zegt God en zien God, niet nog eenmaal. Vers 21 bij 1 Mose 8. Weil hij den Erdbodem vervlogen weens de mensen. Mensen zijn van jugend aan zindhoofd. En de eerste vers is nog 21. Ja, het is nog 21. En niet nog eenmaal, weil hij al het leven gesloten, zoals hij gedaan heeft. Dit is wat hij te zich zegt. De Bibel offenbart dat ze staat, hij redt dat te zien God. God redt te zien God. En dan zich aan zien God fährt, weil het niet nogmaals doen. En wanneer ik me vraag, dus wie als wie God kennen, en wie God aanbidden, en wie aan zien willen leven, en die erop kijkt dat aan ons is, en dan zegt, dit is fijn wat u leeft, het is plus ganz recht. Dan heeft hij waarschijnlijk een gesprek met zich, of met Jezus, en met de Heilige Geest, en als vrouw, ons te zijn te leven. En hij mocht dat die gedanken metnemen, dat ständig bij hem, wanneer hij ons zegt, en wanneer hij een bund maakt met ons, dan heeft hij deze vrede, en wie antwoorden, en wie ganz ja zeggen, te dat wat hij met ons verheft. En niet plus een aanstandje. En dat de zee niet voor ons plus genomen wordt. En dan zegt hij im nächsten vers, van nu aan alle dagen van de eeuw, zullen niet abhieren zoten ernte, de uitzoten ernte, frost en het, zomer en winter en dag en nacht. En dat is als hij te zich zegt, weet je wat het is tot dan. Dat komt nog her, dan zegt hij Noah dat ook nog. Wanneer we dan in kapitel 29 kunnen, de eerste 2 vers, dan heet het daar nog dit, waar hij aan zijn hart zo vast en vredig entschlossen is. De Noah die heeft dat verstanden, die bidt mij aan, en hij vreemd mij aan dem zijn opfer, aan dem zijn aanbidding. En in kapitel 9 zegt hij dan, de eerste vers van God, zeeën Noah en zijn zeens, en zeet te aan, ziet vruchtbaar en vermeert junt en valt de eer. Het was God dat zelfs hoe hij zegt, dat wat Adam en Eva om omvang kocht. In vers 2, en furcht, de angst, de respect, een schraatje zal verjunt op alle dieren op de aarde en op alle vijanden van hemel. Vangt een ganz nieuwe tijd aan. De dieren zullen van aanwas, die worden van angst hebben, hij zet een mens aan en de mens zal het verwolten. En om niet alle vers te lezen, wens dat kapitel lang is, en mocht hij nu vers 6 kunnen, van de kapitel 9, dan zegt hij, opa, denk eraan dat het nu zo, dat ieder het ene bloed, dat het ene bloed wordt aanvader van ieder dier, en ook zo van ieder mens. Dat zijn en de 3 vaders al wieder. Dat is opvallend dat hij daar zegt, je ene bloed wordt aanvader van het ieder dier dat je dood maakt. Ik weet niet hoe God met de dieren omgaat, wie die met een tiger omgaat, of een jaguar, want die een mens dood maakt. Maar dat zegt hij hier, want die een mens dood maakt van dat dier wordt dat vaderen. Eens zei je, van de hand van het dier wordt dat vaderen. Dat is een nieuwe tijd, waar God ganz anders omgaan wordt. En dan zegt hij, nog zegt hij, ook krijgen wordt ook van een mens een andere mens dood maakt. Van die mens die hem dood gemaakt heeft, van dem wordt dat bloed vaderen. En wanneer we in Ezekiel worden gaan, daar zei hij veel later, dan zegt hij dat, ganz klar. Ook sogar al wanneer Ezekiel de anderen niet gewarnd heeft, dat God straffen wordt. Dan zegt hij, dat bloed van dem vader, van die vader, want die dat niet gezegd heeft. Wanneer Jans ja dem dat gezegd heeft, en die zich niet afwandt van bijzen, dan wordt het bloed van allemaal ingevallen worden. Maar du hast die leven geraad.
Dat champ is zeker. Maar hier valt mir ab, hier fängt met dat aan, sagt, het wordt dat van iedereen vader die dood maakt. En sagt hij dan nog, ziet vruchtbaar en vermeerderd, en dat er het val wordt. Want wie dan nog neeën gaan, vers 9, da wordt nog eenmaal gezegd dat God zette Noah en zijn zoons met hem. En nu redt hij tegen de ganze familie. Nu redt hij de jongens en de vrouwen, en Noah en zijn vrouw. En vers 10 zegt hij, en het recht nu mijn bond met junt op. Het maakt nu een pact met junt als familie. Het maakt hem met junt. En nog met junt no komen en no junt en met jedem levende wezen dat bij junt is, aan veil, aan vee en aan alle dieren op de aarde en van allem wat er uit de aarde ritje is, van alle dieren op de aarde. En vers 11, het recht mijn bond op, met junt op, dat niet meer al het vlees uitgeraad worden zal. En daar is dat water van de vloed. En niemals meer een vloed komen, geven zal, om de eer te vernichten. Vers 12, en God zegt, dit is dat teken van mijn bond. Nou maakt hij dus wat we alle kennen, den regenboog. Ja. En mij valt dat plus op, dat is echt, dit is dat teken van mijn bond, den ik met junt maak. Tussen mij en junt. En iedereen levenwezen dat hier bij junt is, op 2 generationen gaan. En dat is mijn borg is altijd in een waldje. En dan mocht ik dat toch laten weten, dat gaan we alle. En dan zegt hij, en kijk maar, dat teken, dat wordt allemaal zijn wanneer het regent en wanneer wat is, het wordt dan nog tjetje, zegt hij nog. En die kennen ook dan nog tjetje. Dat is hij redt met een mens en zegt, we een teken maken, dan weet wie bed. Het weet als God en du weet als mens. Dat is een bond hebben we gemaakt en wat niemals meer water over de ganze eerd komen om dit te vernichten. Dat is zeer opvallend, dat God zo persoonlijk met de mens wordt. Hij heeft hem geraad en redt hij hem, eerst redt hij met zich en scheidt wat hij doen wil. Dan zegt hij hem en dan zegt hij, dit wil ik met je doen en dan wil ik nog een bond maken en wat klaar zijn. Je braucht geen angst hebben. Ik weet niet of Noah en zijn zoons angst gehad hebben. Dat is de ganze tijd. Hij had het al erleefd, de mensen verdronken. Hij had al erleefd, we de dieren verdronken. Hij had al een matje gekregen, dat een stroof over de ganze eerd kwam. Vielleicht werden er vrienden, verwandten, bekenden. Niet unbedingt zijn alle Spötter gewesen. Nicht unbedingt haben alle Noah veracht. Want God maakt hier in de Trennung, von dem hij genoeg gegeven heeft, en die aan hem blijft, en die aan hem geharst, en die niet geharst. En hij maakt tussen bond, en het gaat nu deze ganze tijd, wie zijn nog vallen van dat, en wie had het zelfs. En wie dat zijn, weet wie God heeft teken gezegd, hij checkt dan nog, wie checkt dan nog. En wie weet wat hij versproken heeft. En God beroopt en zeent, om zijn bond te sluiten. Hier bij Noah heeft hij hem geraad. En zegt hem wat op de eerd, en wanneer op de eerd is, nam aanbid, en zegt hij, het wordt die zenen. Dan vinden we over een Abraham, een zeer fijne ort van, waar hij een mens, Noah, wo die al vermeerd hebben, einfach geraubt en zegt, ik heb met die wat ver. 1. Mose kapitel 12. 1. Mose kapitel 12, dan vinden we veel interessanter, wanneer we God raupen deed. 1. Mose 12, vers 1. Dat is communicatie. God redt. De Heer redt te Abraham. Go uit in land en uit in de verwantschap en uit het huis van die vader, van die ouderen, en uit dat land, en niet dat land wat ik die wijze was. En dan zegt hij in vers 2 voet, en het wil uit die een grote natie maken, en het wil die zijn, en het wil die een naam groot maken, en du zult een zegen zijn. En ik mocht dit maar uitleggen hier, want God zegt te Mose, dat Abraham, het wil die zijn, maar met andere woorden, het wil die fähig maken, dat du falsch hast in die leven. En wat ik die fähig maken. En je wil die krachtje, het wil die uitresten. Du hast krachtje te wassen, te die ontwikkelen. En het wil die een grote naam maken, dan weet wie dat nog her.
Weet zoveel als ik verstoor bedient, nog zijn noemen waren allemaal mensen zijn die een bediening op de ziel hadden. En bij David komt dat zeer sterk, en dan komt dat nog her bij Jezus zeer sterk, dat wordt allemaal klaar, dat is een Nachfolger van Abraham. En dan zegt hij, en du sollst een zegen zijn, hier is het verbonden met een verantwoording. We willen ook kunnen zeggen, du sollst een mens zijn, die anderen uitrusten dat hij wassen kan. Du sollst een zegen zijn. Hier wordt het verbonden bij Abraham met, het wordt die zijn, het wordt die alles geven, dat du die entfalten kanst. En du wordt dan, als dat opkomt, helpt dat anderen zich entfalten kunnen. Dacht, zij aan je mende. Hoe ver we alle verantwoordelijk zijn, een van de anderen. God zijn, en hij zal het weer zijn, en dat zijn wieder hier. Dan heeft hij hem een schutz. En dat is als wanneer hij wordt hem beschützen. En hij wil die zijn, dat u krachtig best wil, en wer die zijn, dem wil hij ook zijn. Vangt dat nog aan, dat hij einfach te Abraham zegt, wanneer mensen die helpen, dat u wassen kanst, wel het mal in die weer nemen, dan wil ik dem ook helpen. Dat is een verplichting. Het is als wanneer deze mens wordt nu in de wereld op je neergesteld, dat is beroepen, dat is Abraham, dat wordt zich mee te zijn en vloeg, dat zijn en niet zijn, en dat is de wereld. Als je wordt die zijn, en wer die zijn, dan word je ook zijn. Dat is nu verbonden met die. En dan zegt hij, en wer die vlucht, dan word ik vervluchten. Dan word je dat leven zwaar maken. Wer die niet helpt, die te ontwikkelen, te wassen, dan word ik ook helpen dat hij niet wassen kan. En dan die zullen gezegend worden, alle geslachten van hier. Er wordt einfach, Abraham den zegen gegeven en zegt, daar stier je te zijn nu. En ik mocht dat vergelijken met Noah. Noah wordt dat al, voor mij al een beeld van Jezus, dat God zijn familie. En daar is deze familie, met deze familie wel aan de wereld naar komen. Hetzelfde principe wat hij met Adam en Eva had. Maar Adam en Eva draaiden zich voort. Deze mensen zijn aan zijn geboren. En God roept nogmaals aan. Zat Noah dat aan en dan bij Abraham wordt het nogmaals ganz concreet. En zegt hij, daar is deze familie. Er zijn al veel andere mensen. En hij brengt dat op een ganz smalle was. Op een ganz smalle oort. En wie dan denkt je, we kort aan het leven is. We gewoon wie sterven kunnen. En God mij wat zeggen. Daar is die wel ik zijn. Alle generaties, alle wereld. Dan wil ik zeggen, dat is de aanzeggen. Hij probeert plus hoe je een voor aan ziet was. Nou, daar is weer scheiden dat mij slonen, ik zie hem leven buiten. En vraag ik me veelmaal, wat is dat, wat heeft God hier ver? Maar zijn en zijn bund, den hij nog met Abraham maakt, dat moest deze week bewaren. En dat zei wie, die viert hem daar. Die beschützt hem. Die maakt veel fehler. En die houdt aan zijn verspreidingen vast, die waar vele nationen komen. God is verspreiden, die Abraham heeft, maakt hij dan met een bund nog vaster. In de Hebreeuwse Bijbel die zegt dat die zijn, dat wo God Abraham zijn en dan met die bündnissen maakt. Dat zijn eigenlijk 3 stijden, er zijn 3 bejeningen met God, wat de bund moet endlich klaar. En er zijn verschillende bündnissen die hij maakt, maar het ging allemaal daarom den bund te laat ganz klaar te maken. En dat is de bloedbund. En bloedbund, weet niet of je dat kent. De bloedbund, wat man zegt, is hetzelfde wat we eigenlijk van dezelfde oort wat we aan de eigen leven. Nu wat je in jugendlichen zeggen, aan je bund verstonden wel, maar je niet bevrijen. Maar je ziet je vielleicht ook al zeggen, door aan te komen. Maar dat is, ohne deze eigen bund, ja, is bund nog veel zwaarder te verstaan. En dus heeft God dat verbonden met eigen, dus de eigen bund, man en vrouw, zal een bijspel zijn van zijn bund met ons mensen. En hoe wie dat breedje, uit mijn eigen breedje, dat niet leeft, valt hem meestal dat zwaar werkelijk God te vertrouwen, dat hij werkelijk zich te verbinden met mensen, hoe hij zegt, ik blijf terug. Dan heeft hij zo je plan. Nou ja, met Jezus komt je dat ganz klaar uit. Jezus maakt ons te zien bruid. En hij zegt, ik wil een bund maken, dat wordt voor allemaal zijn. En hij ziet de brief om. Maar den bloedbund mocht ik een klein beetje erklären. Wie vind je bloedbund am oosten van deze wereld? En de Arabische veldje, en de Afrikanische veldje. Daar wordt bloedbund
nicht bloß ist der wie Abraham komen dem bezetje, sondern da wordt tussen man en man met bloed een bund gemaakt. En die bloedbund, die versprook en verspreid, want die vandaag de dag nog gebruikt wordt, daar wo die geleefd wordt, het verspreekt die alle ween te helpen, en wat het ziet, en wat het hebt, dat dient, en wat dient is, dat is gemeen. Daar hebben we nog bijspellen en zeugnissen die we wel vinden van Afrikanische veldje. Dan van de Nahen Osten, die veldje, die einzige leven dat wat vandaag de dag nog. En je hebt missionaren die dat niet verstaan, die van Noord-Amerika komen en dat ganze erleven. Dat is ongelooflijk, waar die mensen zich verplichten. En waar die mensen, dat in die cultuur zo is, dat die leven gestorven worden, als het een bund breekt. Want wie ons dat als Europäer oder als Mennoniten überlegen, dat is plus. Wie wil zeggen, dat is verrijkt. Mijn ganze familie. Gewoon, wie alle. Zijn eindelijk met dat verbonden. Want dat ook tussen een man is. Want dat dan twee letters staan. En dat twee mensen die in de gezelschap met mij te zeggen hebben. De rest is alles doen. En ik heb versproken, trouw te zijn. Dem zijn vrienden zijn mijn vrienden. Wat hem veelt, wat ik dem geven, wat ik dat hebben. Wat mij veelt, wat hij mij geven. Dat is een uittuig in de cultuur. En dat is voor den een verspreidje. En dat is een bloedbund. Manche nemen dat een snijden zich. En dan dat was weer aan een tostje nemen. En dan neemt hij een beetje slok. En de andere ook. En dat het andere ook. En de eindige van de Indianer gaan we dat hij zich snijden. En de andere ook. En dan de touw. En dan is dat bloed verbonden. Dat is weer must. Dat zijn orten van verspreidingen. Die zeggen dat jet op mijn leven. Mijn leven telt niks meer. Mijn leven is veel weniger als de bund wat ik met die maak. En zo maakt Abraham eindelijk een bund met God. God maakt een bund met Abraham. Was hij opverdet. En ik weet niet of je dat kennen, maar dat is een beetje een langere geschichte. Maar God zegt aan, ik wil die groot maken, ik wil die ook noodval geven. Abraham slemt door rammen en zegt, du hast mij niet geholpen, hij zie alleen. En hij heeft al, over dat had ze al een kind. Met de tjeetje, of met de dienstmeisje. Hij heeft een tulpje gemaakt, Sarah en hij. En dan zegt hij, wat hij alles over. En dan mijn knaste wordt alles over en die heeft mij nog niet gegeven. En dan zegt God hem, kijk maar naar de stierens. Dat beeld wat we daar zijn. Kijk maar naar het tal. Zeg uit wat die vals zijn. Wat niet de tallen zijn. En dan zegt hij nog, hoe is een zeentje. En dan maakt hij een pakt met den Abraham neemt duwen en rinder en speelt hij op de helft op en laat hij gaan. En moet dan nog de ganze Ooskruiden wasjagen, de zwarte veel. En wat hij zei aan mij, en slaapt aan en krijgt een droom en krijgt een zeer grote schrijf. En daar offenbart God hem dat ze nog maar waren 500 jaar aan slaverie leven. Maar ik maak met die een bund, ik wil trouw zijn. En ik wil een trouw holen in dit land. En daar wordt mij dat nog maar klaar dat Abraham woont in dem land wat God hem versproken had. Dus dat is er nog niet thuis. Dat er hier nog andere veldje. Hij woont daar als vreemde. Ja, nog her, wanneer hij een grof tjeipen wil voor zijn vrouw begroven, ja, moet hij dat tjeipen. Die willen hem dat wel schijntje, maar hij zegt, nou, ik wil tjeipen. En dan heeft hij best een grof. Ja? We willen zeggen, hij heeft een grof, dat is alles wat hij heeft. En dan gaat hij zeggen, dit land wil ik die geven. En dan maakt hij met die een bund. En nog her maakt hij nog een bund met hem, wij zien zien. En dat hij daar, en dan die dag maakt de Heer een bund met Abraham zeden, die nu komen hebben dit landje heeft. Van stroom, van Riva van Egypte, wat om stroom van Eufraat, wat om Riva van Eufraat. En ik wil mijn bund die en mij zo vastzetten, dat je zeer vermeerderd wordt. En niet meer zal die noemen Abraham zijn, sondern Abraham. Zal die noemen nu zijn. Wens ten voordeel van een grote nationen, of van een menge van nationen, heb ik die gemaakt. Dat menge van nationen, wist je wat dat waren veldjes zijn. Het waren niet bloos veel mensen zijn van Abraham, sondern het waren nationen zijn, veldjes. En wat het Amiraten, dat is de bund en de zeeën. Ja. En die reed met Abraham en Abraham leeft. En Abraham laat zich wat aanvieren en dat. En dat nächste is dan, zegt hij, ik wil die zeer vruchtbaar maken. En ik wil die te nationen maken. En scheine worden van die komen. En ik wil een bund oprichten tussen die en mij. En die nu komen.
En die komen, en alle ihre Generationen mit einem ewigen Bund. Om die Gott te zijn, ook voor die nu komen, en niet bloos voor die. Hier schreef je dat al na, wat we nog bij Mozes sehr veel vinden. God zegt, ik wil bij jullie wonen. Ik wil onder jullie zijn. Daar wil ik zijn. En ik wil jullie daarmee zijn. En dan zegt hij, dit is mijn bond, den u houden zult. Tussen mij en die nu komen en no die. Alles wat mannelijk is, zal besneden worden. Je maakt een bond waar Abraham met maken moet. Waar Abraham al met alle mannelijke zielen besneden worden. En dan moet hij wat uitvieren. Het vangt immer wieder aan te gaan. God maakt een bond met mens. En die moet aan je harsje. Bij Noah is er niks van. Hij zegt, wanneer je was je harsje, dan weet je zo, dan vangt dat bij Abraham aan, zegt, die moet dat bakken. En dat wordt de bond zijn tussen die en mij. En Abraham moet wat doen. En dan zegt hij Lotan, en dit Lotan en Sarai, die vrouw, die zal niet meer Sarai heeten, sondern Sarah. Want ze wordt een fürsten zijn. Dat wordt Sarah, met die fürsten, de prinsessen, en dat wordt Hesha Jehovah. En hij maakt de vrouw ten grote naam. En het wordt haar zijn, zegt hij dan. Bund. Wat verstehen we aan jouw bund? God heeft veel bündnissen gemaakt. We waren eenmaal naar Maya dan een en dat daarvan reden. En ik mocht plus eenmaal een eeuwig bladje hebben van waar God bündnissen maakt. Dat is nu een T-shirt-beeld, een hoog T-shirt. De eerste bund is genode. Met de tofelen. Dan de tweede wat we zijn is de val van mens, dus een zondaar. En God heeft hoop niet. En het eerste is de vloed, waar de regenboog is. Ja, de ganze stroof, de vernichting van de wereld. En God wist zich trouw. Dan komt de zeeën. Over Abraham. Einfach Maya aus der Stierens. Dan komt het Gesetz met Mozes. En dan wordt hij zegt, mijn hart. Dit is mijn hart. Alles wat ik hier, dat komt uit mijn hart. Alle Gesetze, alle aanwijzingen. Dan komt David, schijnlijk van eeuwigheid. En dan komt dat bloed van Jezus. Dat avondmaal. En dan komt de ziek. Dat opstonden. Waar God een bund gemaakt heeft met de mens en met ons. En Jezus met ons. En zijn gemeente. En dat dan bündnissen, die worden niemand gebroken. Wanneer we het avondmaal nemen, den gedanken, wat Jezus aanzet, dan is dit de nieuwe bund. En dat wordt dergeveerd en dat wordt niemand gebroken. Zit je wie nu, en dan werd de best. Die op Jezus verlaten, die heeft versproken ons allemaal te zijn. En ons allemaal kracht te geven, dat we ons entfalten, dat we wassen. En hij heeft ons, wanneer we dat evangelium van nieuwe bund kennen, allemaal verbonden met, wie zullen ook anderen krachtig maken. Hij wordt ons zijn en wie zullen hem zijn. Zijn en een bund. En als je nu mal op Spanisch vielleicht zie je dat beter vallen. De zin van een bund, dat gaat het niet aan mijn lijk. No se trata de mi suerte. Het trekt zich niet aan mij. Het trekt zich nu aan God. God maakt een bund met mens. Hij verspreid, trouw te zijn, dat is een bund, hij wordt het niemand spreken. En wat een bund is niet omdat het mij beter is. Dus wie eerst al zeiden, van mannen en na een Osten die cultuur een bund maken. Dan zeiden hij, ik geef me ganz op. Wat die fehlt, dat weet. En dat je wordt leeuwig gestorven als het een bund breetje. Pacto de sangre, mocht ik nogmaals erklären, dat man niet breetje. Dat niemand gebroken worden, nos rompe nunca. En mijn vrienden zijn die vrienden. En wat mij hier is ook dien. Ik wil leeuwig gestorven als het een bund breetje. Dan moet ik een vergelijk maken van een vertrag. Contrato. Het vertrag kan je. Dat is een contrato. De onderscheid van een contrato, van een vertrag tot een bund. De grond van het contract, dus la base de un contrato, zijn onze beide interessen. Wanneer we een eigen vertrag maken, ons interesseert dat beide dus tot te doen. Maar den vertrag maken we eindelijk op mestrouwen. Zodat dat niet nog even vergeten wordt wat we bereid hebben. Ja? En op een mestrouwen sogar van een anderen. Van de andere partij. Een vertrag is wat je huilen
Aber taub. Het zal ons taub raden, het zal ons taub helpen dat we bij dat blijven. Maar dat is een begrensde verantwoording, een responsabiliteit limitada. Wat is bij een vertrag waar de andere dem niet aanhoudt? Hij kan, je weet het, je nachdem we legaal dat we wat van autoriteit een vertrag heeft, kan hij nog een abogado aannemen en kan daar een pelea ontvangen. Maar een vertrag kan een lijstje gebroken worden, want hij zegt, nou, dat wat we bereid en opgeschreven, dat kan me niet. Dan wordt het zeer schwierig. Ja, als ganz wat anders als een bund, want God met ons een bund sluit, dan is het voor immer. En een vertrag heeft es begrenst, en die kan ook afraden, wens man daar vetjes aan heeft, ohne dem te breken. Man kan dem ook oplezen, en te dem entschluss komen, wie worden dat oplezen met dem vertrag. Dat is met ons, dat niet, wie worden den vertrag te einmaken. Het is geen bund, je hebt op te lezen. Een vertrag, dat fundament, de basis van een vertrag is werkelijk met een compromis, met beide interessen en van beide zijden. En de confianza mutua, dat is complete vertrouwen een naar de andere. En dat is een afkomen, een acuerdo para unirse y pasar la vida juntos. Dat wordt man voor eigen nemen, ja, we maken een band, we worden het leven lang trouw blijven. Bij deze luidband, wat we van een andere cultuur kennen, we worden allemaal trouw zijn. Dan met God, als je wat je met God heeft gezegd, als je wat die trouw zijn, mijn ganse leven hier die. Als je wat met niemand van die afhanden. We hebben een band gemaakt. En die lieden van die band zijn beide verantwoordelijk een voor de andere. En dat is die band wat we eigenlijk met God maken, waarin we christen worden. Dat is zeer fijn gezegd, dat soort. En dat wil ik allemaal wel ons aanschwappen willen. Wanneer die christ bent, hast du eine Verantwortung für die nächste Lied oder für die Schwester. Das ist verbunden. Gott hat Verantwortung, die ganze Gemeinde zu sein. Er sagt, ich will treu sein, ich will sein, ich will vier, ich will die Steuern, die kannst andere Steuern, andere kennen die Steuern. Und du bist verantwortlich. Und das hat Paulus an Korinther 12 sehr getärscht. Er sagt, alle Gaben, die Gift haben, sind zum Steuern, zum einen anderen helfen. Und wir sind ein Charpa. Und wenn ein Lied nicht mitmacht, dann hat das andere Lied all Trouble, dass da an der Beziehung steht. Het is een eigen kruidje, want een partner niet gaat metmaken, dan is het schwander. En eigen zegt man immer, man kan niet gewinnen of verliezen, want man onbed zijn. Dat is een am anderen ding. Want een verliest, hebben we bed verloren. Ja, dat is een bund, dat is verbonden. En een bund heeft onbegrensde bediening, of onbegrensde wiet. En bloos de dood kan dem tranen, of twee maken. En een bund, den geeft man aan de nächste generatie wieder. Dus wenn sagt Gott Abraham immer, hij wil nu een bund maken, die en die nu komen. Hij verspreidt de ganze Welt einfach alle dem Sehen durch Abraham. Aber het wordt gebonden zijn aan Abraham, durch Abraham. Hij heeft dat eingemaakt, maar hij zegt dat die en die nu komen. Dus wenn de bund heeft grote bediening in de zenuwen van bund, die komen aan een als klare Beispiel. En God wil de familie zijn. Je weet dat bij Abraham al, die neemt een familie uit, of een eierpaar uit. En dan heeft hij een zoon, Isaac. En dan Isaac kreeg dan 2 zoons. En Jacob kreeg dan al 12 kinderen. En dan nog meer. Maar dat is hoe God zegt, ik wil een familie nemen en wij te zijn. En daar is dit wat dat zich al afstemmen, hoe zij een vloeg heeft. Wens ik entsluit dat, en ik maak een bond met hij. En dan met Abraham en vangt hij aan te harschen. En dan heb je bij Mozes en bij de ganse raad van Israël, vangt dat aan maar, want die worden harsje wijd zijn. En dan had wie dat am aanvang van een vloeg, voor hem, wat dat tijd vloeg. Dan deed dat tijd vloeg, dan deed dat tijd vloeg. En dan ständig, aangehoorzaam, God zijn eeuwig, brengt schade, brengt, dat draait kracht was, uitrusting ten wassen, verschwindt. Brugst du bloß an ons leven denken, hoe we niet God geharsje deden, wat voor een stress we hebben. En dat bedient niet allemaal financieel zijn, maar het bedient vrede. En je kunt het leven gestalten. En je krijgt kracht en God leeft. We kunnen ook christen zijn, ons christen namen, en dat telt plus alles niet. We komen met deze zin niet los, we komen met Jan Trouble niet los. En dat bedient plus dat we ons niet in God zijn stellen en zeggen, hier, nu help me. Du hast gezegd, du hast mij kracht gegeven, du hast mij uitrusten voor de kampf in deze wereld. En ik wil dat, ik wil kämpfen, ik wil mij rennen maken. En God wordt het doen. Die heeft dat versproken, hij wordt het doen. China van ons brukt opgeven, China van ons brukt te zieken. China van ons brukt zich
gering veilen, ja, weinig veilen. De plan Gottes is voor zijn ganze familie, een derse familie. En wat er aan zenuwen zijn en een familie, waar we maar bloos de familie nemen, vader en moeder in China, daar heeft hij gepland dat dat wieder gaat en wat dat met van ons ouderen naar China gaan, met gestos, of affectos, of en wat zij positieve, gouden contact, ook scherpe contact. En dat we niet bloos in een leven en een dag leven, sondern einigheid, dat eenheid. En dan gouden reden, de andere China, dat hem we zijn. En de eerste persoon weet je, ja, dat het een weertvolle persoon is. En den er toekomst besteedt je. Oder den zei dat we waren voor die aanstonden dat in de gouden toekomst vast. Dat is een zegen op ons leven. En een verantwoording. Dat is een zegen te verwolten. Een verantwoording uit wel en dus een zegen leven. Dat wel dem zegen nemen, dem verwolten en wiedergeven. Dat is wat God daar zijn familie gepland heeft. En wanneer we daar nog checken, dan moeten we ons als vaders en bijzonder wijze vragen, dat we zijn. Zijn we te zijn, neem we zijn, je we zijn. Het is een grote opgave voor ons vaders, dat niet vloeg in onze eigen families aankomt. Wanneer we niet erop achten, wat we zijn bij de Felix en allemaal, Satan proeft aan te komen. En wens God dat daar familie dat, en dat de familie een nucleo is, een stad, waar zich het leven van ontwikkelen zal, als Satan ook ganz concentreerd door aan te komen. En dat is wat het allemaal wat trouble in onze eigen. Einmal wens we stal zijn, wens we zindhoofd zijn, als er meilig chatten, of anderzijds wat allemaal meilig chatten, Satan wat allemaal meilig chatten, ziet je, om ons en dem te hinderen dat we een vallen zeeën leven en zeeën wiedergeven. En wacht wie oppassen. Besonders wie mannen, we moeten ze oppassen. Wat doen we? Wat laten we aan ons leven aan? Wat laten we aan onze eigen aan? Wat laten we aan onze familie aan? En wat laten we aan onze gezelschap aan? En dan waren we te gemeenden hier ook nog, wat komt aan de gemeenden aan? Namelijk, wat denk je? Wat een leer? Wat beweegt zich? Waar waren mensen toch gelaten die lieden? Waar passiert dat Jan wat schade brengen kan? Dat we oppassen, dat we checken. En wenn Satan is dan interessiert, dat het zich ten vloeg ontwikkelt. Maar wie blijven we zijn onder God? En God zegt, dan wil hij dat ze dan als dat we dat niet zijn, we langzaam zaken op dat langzaam zich een aansluiten dat. Ganz klar wordt het, wanneer we mensen checken die een bijzen geleefd hebben, dan met Satan tuipen, dan met demonen, en zich specieren en wanneer die moet vertalen. Dat je manchmal die dat onleggen, zich aan je Christen te mischen, en ook met te arbeiden van verre, en met te zingen, bloos om aan deze tijd een klein beetje andere gedanken aan te brengen. En dat duurt manchmal lang, ja? Manchmal jaren, manchmal 5 jaar, manchmal 10 jaar, hoe je dat niet aanhoren. En dan weet je niet meer hoe de troubles herkomen. En veelmaal zegt man, dat zelfs ook Satan heeft tijd. Ja? Die dat niet vandaar maar je alles te maken. Die laat zich tijd. Ja, en die leven je was het pleit, terwijl die langzaam maken, dat die niet metdraait, die niet golf niet goed aangezet wordt aan de gemeente. Wens die daar golf haalt, die daar golf helpt, die daar golf brengt zijn. En wanneer een golf zich strijd draait, laat dat ons aan dem bereich al een beetje nog. En wanneer nog een dat, wanneer we strijd hebben, wanneer we ondereinander ons niet verstaan, ons distancieren, we niet meer zijn en je gift wat ondereinander, dan vangt het langzaam aan. En na jaren, we weten niet hoe dat handje herkomt. Wie ziet je dan troubles? Manchmal zetten we dan een zanken, daar staan een zanken, daar aan een zanken. Ja? Maar dat is dan weet je niet meer, hoe komt dit her? En wat dat dan wichtig is naar dit chetje. God heeft zich verplicht met een bund, de gemeente te zijn. En wanneer we aanzien zijn, we gebruiken bloos terugrijpen naar God. Niet bloos de troubles ziet je, dat de mensen ziet je, wanneer er schuld zijn, sondern terug naar God en zeggen, God, ergens wat is ons passiert, wie ons? Wie ons, wie willen zijn, hoe is te zijn, hoe is te verloren gegaan, wie willen we fresh opstaan. En dat wordt God rechtelijk zijn. En uitleef dat is datzelfde beeld wat we dan worden erleven, wat Noah erleeft. Hoe we aanvangen God aan te bidden en God te versten op zijn te gaan en zeggen, God, kom, wie is die, we hebben trouble. We hebben ergens wo zonde, vielleicht zie ik dat, vielleicht best u dat. En dan wat God zei aan zijn hart, dat is best zo schijn, we de mij aanbidden, we de mij zeetje, en dat je wat mij wijzen, en dat je wat in helpen. Wens ik heb versproken, Emma, mijn val te zijn,
in mijn geval waar ik niet alleen doet. En dan we de troubles te zijn. We kunnen dan Abraham zien bijspel nemen. Abraham, je meermaal bezien. Meermaal. En God komt allemaal wat aan. En zegt hem, ik wil met die een band maken. Ik wil die zijn. En ik word die zijn. En Abraham heeft allemaal waar het leeft. Allemaal waar ze stemt aan. En ze vinden wie meerdere maanden aan vroeger in de ganze geschichte. En am Anfang van de Bibel stond, had wie sogar dat vermisst dat het schlimmste van de Bibel, als dat meer ook dat schlimmste, de Chinese Manasse. Manasse, die viert het ganze Fall zum Gottesdienst. En einmal war da, ihr habt Gott treu, wann der mit der Propheten reden, sagt, der kommt von der Sünde Manasse. Und warum das du, die Sünde von Manasse? Und da wäre Fall geblieben, aber Manasse bezieht sich, und Gott gab dem Weg null. Er hat sein Kind geopfert, den Moloch. Er hat Vorstellungen getan. Und das wisst mir einmal, Gott ist treu. Er ist sehen. Und wenn wir Trouble haben, weil er nicht null, weil er nicht abgeben. Sondern war zu Gott gehen und sagen, du hast versprochen zu sein, du hast versprochen alle Kraft hier, dat ik wel ablegen kan, dat ik mijn leven entfalten kan, dat de iemand entfalten kan, dat we hem zijn voor anderen worden. En Gott wordt het schenken. Wat van hem komt. En wat van hem afhängig zijn. En we kunnen niet zelfs op een been stellen. We gebruiken hem. We gebruiken de kracht, we gebruiken dat leven dat hij heeft. En dat is waar hij wel daar je familie zijn en wel onze familie schützt. Een stadje. En hoe we veel aan maken thuisstonden en wieder. En andere families helpen. En dat je als jonge mensen ook zet je dan ook, we gaan ik me voorbereiden voor een familie vieren, die God verst. En waar we zijn nemen en zijn geven. Omdat dat wassen kan. Wat God voor je had aangevangen heeft. En die geloven hoe je al jong bent. En God vertrouwt, God chanst, God channeleert. Alles geven. Omdat daar is je familie, daar is die eigen familie. En grote zijn kan komen naar China en dan ook aan de ganze gezelschap. Maar God ons dat diepe genoeg schenken. En veel kracht, dat we daar niet nodig. Dat we dat niemals vergeten. En hij wordt zijn geven en ons van vloeg en van lasten en van vele draden bevrijden. Wel bidden. Herr, ik dank u dat u Entscheidungen trafst, zelfs in die Hort. Dat u van die uit zegt, ik wil zegenen, ik wil raden. Dat u dan aan ons mensen aankomt, dan niet ons mensen komt, ons reedst, ons beroepst, en ons aan die zegenen aantrekt. Dank u dat u beroepen bent, te zegenen. Dat u beroepen bent, te een bund maken, in de niemals meer breedje wordt, en dat u dat je doen hast. Ik dank u dat ik deel van deze bund zijn durf, en dat u die trouw gewezen hast. Dat is een grote vrede. En voor ons als dienstje aan deze tijd, zoals ook hier, dat we dat vandaag hier, te de aanbeting van die naam. Dat ons ganse hart in die brandt, en voor die brandt. Dan mag ons rijden, of jong, de alles aan, voor de eerste dag, voor de eerste tijd, dienen zijn, en ja dienen bun, te leven. En dat we trouw en trouw worden. Dat we leven en allemaal altijd leven. En dat we die vertrouwen aan alle bereichen van ons leven. En dat het zwaar dat leicht is. Dat die zijn du. En dat iedereen einzelne die een schwierigheid is. Leven dat u zijn was. Dat hij zich niet aanreden laat, nach twijfel komen laat, een ruim dat u niet eens, dat u aan niet eens, dat u ar niet eens. Sondern bitte schenkt dat geloof, vertrouwen, dat u iedereen zijn was. En dat u deze band niemals prijst. En dan waar we opgewassen zijn. En dan waar de twijfels weer bijna zijn. We danken die Heer. Waarschijnlijk is een geloof. Dat we die aanbidden en die erbidden, alles wat er veelt. En die wordt ons leiden. En Jezus Christus bid we dat en danken die. En danken Jezus dat u ook zelfs trouw geweest bent. Om ons dat model te geven wat het heet Jezus Christus te zijn, zijn God te zijn. En God nooit te vallen, God te heersen. En ook een dienaar te zijn, een volk Gottes. Amen. Ik mocht